Nou, we gaan met zoveel mogelijk mensen zoveel mogelijk afval opruimen. Dus dat afval komt niet meer in zee terecht. En we willen mensen bewust maken van het probleem en waarom het belangrijk is dat we het aanpakken en hoe iedereen een steentje bij kan dragen. Dat is in het kwad het doel van de Beach Clean-up Tour, de grootste landelijke schoonmaakactie sinds zwalkafval op de strand. Meer dan 2000 vrijwilligers rommelen de komende dagen de strand van de hele Nederlandse Noordzeekust op. Dat het strand van Schiermonnikoog recentelijk oproepen is als kindste van Friesland, betekent net dat er geen afval leidt. Vooral zien we hier wat kleinere stukjes plastic. Maar gisteren hebben we ook nog jerrycans gevonden. Ook nog resten van de MSC Zoe-ramp. Dus het is ook hier nog hard nodig om op te ruimen. En gisteren hebben we hier onze eerste etappe gedaan. En toen hebben we bijna 300 kilo afval opgeruimd. Ik zie jullie met een zakje van de Beach Clean-up Tour lopen. Jullie gaan vandaag de hele dag schoonmaken? Of? Ja, een tijdje. Ja, inderdaad. Ja, we dachten van we komen zo vaak op het eiland en we maken zoveel gebruik van alles. En dan kunnen we wel een keer wat terug doen. Ja, en het is meteen een hele mooie wandeling, want we moeten ook onze stappen halen natuurlijk. In het bijzonder is er bij deze 8e editie omdenken voor sigarettenfilters. Op toeristische strand worden namelijk het vaakst peuken voen. Wereldwijd worden er miljarden sigarettenfilters achtergelaten in het milieu. En heel veel mensen weten niet dat die filter plastic bevat. En dat kan weer schadelijk zijn voor het zeeleven. En dat willen wij met z'n allen aanpakken. Maar na sigarettenfilters vinden de vrijwilligers er genoeg oorafval. Een hele tas vol, wat zit er allemaal in? Heel veel draadjes en ook een pot hak. En nog meer draadjes. En ik ben vooral bezig geweest met draadjes. En hoe lang zijn jullie bezig geweest om dit te vinden? Een uur. Ja, ruim een uur. Goeie vangst. Ja, kijk. Gooi ik deze even bij het papier. Ja. De Beach Clean-up Tour wordt on mei 15 augustus. Troch het hele land worden er in die tijd verschillende etappes organiseren.